Goedemiddag. Wij binnen van het televisieprogramma Heer. Oh, ik op de radio. En wij kloppen eigenlijk bij de meesten gewoon maar de vraag: wat hing het er bij jou onder morgen? Wat er mij aan de muur hangt. Deze? Wat er bij aan de muur hangt, plantjes. Binnen bedoel ik. Nou, wil je even kijken dan? Ja, komt binnen. Nou, mooi dat we even binnenkomen, maar het zit er al nieuwsgierig weer keren. Ja, dat is een beetje de bende. We binnen bij een keusner op bezitten, denk ik. Ja joh. Wat had je zien hangen dan? Nou, nog niks. We hier alleen maar de boetenkant jongen op de auto. Oké. Nee, oud schakelbord, dat is, heb ik er heel lang voor gemaakt. En zo. Ja, hier ook nog. En, ja, ik ben kunstenaar en dat probeer ik een beetje aan de man te brengen af en toe. En hoe ziet jouw dag de joet uit? Beeldjes maken. Lampjes. Het is bijna klaar. Muzikanten vooral. Een motorfiets. Moet binnenkort weer naar een kunstmarkt. En dan probeer je weer een paar centjes te verdienen. En deze prachtige mooie creatie die je nou staat, hoe lang ben je daar al mooi ondergaan? Ja. Ja, je moet het zoeken ook, weet je wel. Je moet alles, je moet het zoeken, dus dat duurt al lang. Ja, daar ben ik een dagje mee bezig verder of zo. Dus. Dit zijn oude kacheltjes van vroeger. Daar heb ik ook lampjes van gemaakt. En zo ben je alle dagen altijd lekker creatief ondergaan? Ja, ja. En hoe voelt het om hier te zitten? Want we binnen zelfs op het beeld, maar je zit wel lekker een beetje in de middle of nowhere. Ja, lekker man. Ik zit hier op het eind van een dorp. Niemand heeft last van me. Ik kom uit Noord-Holland eigenlijk. Ik woon hier al een jaar of 7. Maar ik vind het hier super wonen, joh. Lekker rustig. Een hele leuke mentaliteit nog. Geen gejaag. Perfect. En gaan jou dadelijk nog verder? Want hebben we jou onderbrutsen met jouw proces? Nee joh, je onderbreekt me nooit joh. Als het vandaag niet afkomt, komt het morgen wel klaar hoor. Dat komt allemaal wel goed. Nee, er moet nog even dan, een lampje ingemaakt worden. En het stukje glas dat heb ik ook nog ergens liggen. En dan, ja, dan kan hij in de galerie.